Buitengewoon, we gaan naar buiten. Deze dingen kopen. Ja. En daar doe je die bollen doe je ze in. Een nieuwe buitengewoon. En met buitengewoon mooi weer. En we zitten midden in Terneuzen. Ik dacht dat dit een natuurprogramma was. Ja, maar dat is het ook. Zeker weten. Kijk om je heen. We hebben hier midden in Terneuzen natuur. Ja, een heel leuk parkje en eigenlijk een mini natuurgebiedje. Ja, het is een beetje dubbel. Het is natuur, maar het is ook functioneel. Nou, functioneel omdat ik bijvoorbeeld aan jouw kant een speeltuin zie. Ik denk dat het veel leuker spelen is in het groen. Als dat je natuurlijk een parkeerplaats hier hebt. Dan kan je ook op voetballen. Maar het is natuurlijk veel fijner om groen te hebben. Dus ik denk dat deze mensen hier best heel blij zijn met dit natuurgebiedje. Afgezien van dat je een leuk uitzicht hebt natuurlijk. Hè? Ja, ook dat. Hè. Ook Auto's, dat. Of je moet autofreak zijn, maar anders is het niet zo leuk om op auto's te kijken. Er is hier ruimte, dus er zijn ook parkeerplaatsen. Dus allemaal prima. Ja, het is wel jammer, want ik keek net even in die wadi, dat mensen er dan zo weinig zorg voor dragen. Want ik zag heel veel zwerfvuil. Ja, dit is natuurlijk een laagliggend stukje. En lichte dingen vallen naar beneden. En dit is een laaggelegen gebiedje. En hier verzamelt dit vuil zich dan. Dus eigenlijk zouden we met elkaar ervoor moeten zorgen dat we gewoon, ja, overal trouwens, onze afval meenemen naar huis en het thuis weer opruimen. Nou, ik heb hier ook, nu als ik zo heel snel kijk, zie ik al 4 vuilbakken staan. Dus in principe, Zou je zeggen, het moet erin kunnen. Ja. ja, want het is heel erg jammer voor de dieren die weer voorkomen in dat water bijvoorbeeld. Want ja, we hebben ze hierop meegenomen. Ja, deze lopen namelijk niet weg. Want het is heel erg moeilijk om opnames te doen met dieren. Want die doen nooit wat je wil. Maar deze die blijven rustig Deze zitten. zijn geweldig. Kikkers. Ja, dat is wat je nou vasthoudt. Dat is een pad. En een pad die heeft bobbeltjes op zijn lijf. En omdat hij dat heeft en daar stofjes uitkomen, is het beter bestand tegen droogte. Dus die verblijft meer op het land. Terwijl een kikker, Nou pak ik een goeie. Dit is een kikker. Dit is een kikker. Die heeft een gladde huid. Ja. En die gladde huid, daardoor droogt hij eerder uit. En die heeft dus meer een vochtige omgeving nodig. Niet altijd water, maar vochtig. Dus hij kruipt ook weg onder stenen en tussen plantjes en zo. Zodat hij niet zo snel zal uitdrogen. Ja, want ik sta ook voor de klas. En veel leerlingen hebben vaak moeite met het verschil tussen een amfibie en een reptiel. Maar een amfibie, een kikker, legt zijn eitjes in het water. Ja. En een pad ook, want dat is ook een amfibie. Ja. En een salamander ook. Ook een amfibie. Maar een reptiel die legt wel eitjes, maar daar zit ook een schaal omheen. Dat is vaak een beetje leerachtig, zeg maar. En die legt die eitjes op het land. Dus dat is een heel groot verschil. Ja, de krokodillen, de slangen, de schildpadden. Ja. Ja, en we wilden eigenlijk, maar ook dat is dan weer moeilijk, op zoek naar kikkerdril Ja, nou, in die wadi. Maar ja, ze zijn al die uitgekomen. Ja, die was er ook. Ja, ik was hier een paar weken geleden en het lag hier werkelijk vol met kikkerdril. En dat was dan van de bruine kikker, want die legt zijn eitjes het eerst. Maar ik ben net even wezen kijken en er zijn hele jonge kikkervisjes. Ja, want het blijft maar 1 tot 3 weken kikkerdril. Ja. De hele cyclus. Bij ons duurt het wat langer voordat we volwassen zijn. Ja. Maar bij een kikker is dat een week of 12. Dus we waren eigenlijk te laat voor de kikkerdril. Maar je hebt dus wel al wat kunnen visjes. Kikkervisjes kunnen. Ja, ze zijn een beetje traag nou, want alhoewel het er heel zonnig en warm uitziet. Het is hier best nog wel fris en het water is dus koud. En het zijn koudbloedige dieren, dus die kunnen niet heel snel bewegen als het koud is. Dus ze zijn een beetje sloom. Nou. Ja, kinderen spelen heel graag buiten. Ze kunnen dat hier ook. Ja. Het is wel zo dat kikkerdril, ik had het in het verleden ook wel eens in mijn klaslokaal. Dat mag dan wel omdat je er les over geeft. Maar je mag geen kikkerdril mee naar huis nemen. Nee. Het is de natuur, die horen buiten. Dus dat moet je niet mee naar huis nemen. Ook niet omdat je denkt van op school mag ik neem ook wat mee.
Nee, je geeft die kikkers geen kans om groot te worden. Op school mag het een tijdje en dan moeten ze ook weer uitgezet worden. Terug naar de plek waar ze vandaan kwamen. Dus uiteindelijk moeten alle kikkers weer terug naar de natuur van hun plekje waar ze geboren zijn. Ja, en thuis als je het even vergeet, hè, met een klas ben je met zeg maar 20, 25 kinderen om eraan te denken. Maar thuis dan denk je, oh ik ga buiten spelen. Of oh ik ga een eindje fietsen. Of oh het is alweer een dag voorbij. Ja, of mensen vullen het aquarium met kraanwater. Ja, kunnen ze ook niet tegen. Dan dat weer. Ja, nee, niet doen. Niet doen. Mooi hier laten en laat ze in hun eigen leefomgeving. Dat vinden wij ook fijn. Dat we niet weggaan. Het schoot me ineens te binnen, waar ze ook nog handig voor zijn. Want je zou denken, oh, water in de zomer, allemaal muggen. Maar daar zijn die kikkers. Die listen dat graag. Dus ja, dan heb je wel het uitzicht en kikkers, maar minder vliegen. Ja, Nou ja, of muggen. muggen. Daar hou ik zomers ook niet zo heel erg van. Nee, die wel. Ja, zeker s'nachts, weet je, dan sta je in je slaapkamer en dan op jacht naar die ene mug. Ja. Ik ga geen kikker als huisdier nemen, maar Nee. Ja. laten ze hier maar vangen. Hè? Ja, zo is dat. Ja, ik heb trouwens, we hadden het over school, ook nog iets meegenomen. Dat zag je vroeger veel meer, want het is nog ouder als dat ik ben. En voor de jongeren ben ik heel oud. Ik heb dus de levensfases van een kikker op sterk water. Serieus? Ja, Oh, nou wat leuk. ja dat zie je eigenlijk. Ja, ik weet niet of het tegenwoordig nog überhaupt te koop is hoor, maar Dit is een antiek ding dus, hè, schijnbaar. het was aangeschaft in 1967, dus het is al een tijd terug. Maar het is wel mooi om te zien hoe die kikker dan groeit. Maar ja, tegenwoordig met de computer kan je dat natuurlijk heel makkelijk ook anders laten zien. Maar er zijn dus al generaties kinderen die met die, ja wat is dat, kikkerfase? Ja, ding? het is, ik heb allerlei dieren en onderdelen op sterk water staan. Oh, op sterk water? Op sterk water staat dat. Oké. En wat dacht je van die oude leerplaten? Oh ja. Ja, die heb jij hier nog, hè? Ik heb er nog één meegenomen, ja. Dat kan je straks wel even zien. En dat Ja. is natuurlijk ook iets geweldigs. Eigenlijk zouden ze gewoon die weer moeten ophangen in de schoolklas. Want, Ik ga wel eens met kinderen het veld in en dan gaan we kijken naar amfibieën. Dat zijn excursies die kun je aanvragen. En dan heb ik ook altijd voorbeeldjes mee van kikkers die in de problemen zijn geraakt. Die het moeilijk. Ja, er gebeuren ook ongelukken natuurlijk met kikkers, hè? ongelukkig, ik zie wel dat ze van die paddentrekschermen hebben. Ja. En dan zetten ze hekjes neer en emmertjes en dan gaan ze padden helpen oversteken. Maar hebben de kikkers het ook moeilijk? Ja, maar ik geloof zelfs dat het een pad is. Maar ze trekken dus van de ene plek naar de andere, naar water om zich voor te planten. Maar ze moeten ook wel eens een weg over. En op een weg rijdt wel eens een auto. Ja, een auto, dus Dus ze kijken niet naar links en rechts. Of moeten de verkeersles voor kikkers? Nee, en ze zijn traag. Dus ja, het duurt nogal een tijdje voordat ze oversteken. Dat Dus, is best wel snel waren die kikkers. nou ja, als het koud is, niet hè. Dan bewegen ze niet snel. Dus het is langzaam. Dus ik heb een platgereden kikker als voorbeeld. En een uitgedroogde kikker. Want ja, zonder water kunnen ze dus ook niet. Ja, over biodiversiteit gesproken. Ik vind thuis nog wel eens halve kikkers. Ach nee. Ja, onze katten vinden ze lekker. Oh, ja. Dat gebeurt dan wel eens. Ja, ook dat heb je natuurlijk, hè, natuur in de stad. Katten, honden, dat komt allemaal voorbij. Ja, nou ja, goed. Dus het beweegt, hè. Het is aantrekkelijk voor een kat. Dus eigenlijk moeten we de mensen oproepen. Geniet van het groen in de stad. Ja. Waardeer het, koester het. En houd een beetje schoon. Ja, nou ja. Alleen in de stad? Nee, overal. Overal ook. Als je rijdt en je gooit het afval uit je auto, vind ik ook niet horen. Nee. Nee. En zorg voor groen in je tuin. Dan zoeken wij een nieuwe groene plek op de volgende keer in Buitengewoon. Dankjewel voor het kijken.